Goed. En dit is Hop de Bouwer. Dat Hop, dat heeft natuurlijk ook wel weer een bepaalde betekenis. Deelnemer opgelet, klaar. Ja, het is Robert Westling die erop zit. En de groep komt uit Manderveen. Oeh, dat gaat goed, dat gaat best lekker, dat gaat best lekker. Maar voordat hij zingt, zou ik nog maar even... Nee, hij zingt niet. Maar 8 seconden, niet van die rappe tijden. Maar weer zo'n boot die wel lekker gaat, maar niet snel genoeg. Ja, dat kan gebeuren. Ze hebben toch een behoorlijk vol klassement, hè? Want ze halen de bel wel, hoor. Jongen, deze is mooi, deze is mooi. De Mulders krijgen 15 punten. Mulders, klaar! Dat is een gezelligheid- en ontspanningsvereniging. Kom uit Veldhoven. Oh, dat is mooi, zeg. Daar kwam iets uit. Ik weet niet wat, maar iets van een... Is dat een bootje? Dat is een kaasplankje, joh. Waarop die gaat. Kijk, dat is toch niks. Even een stukje buik schuiven, maar verder haal je er weinig mee uit, hoor. Heb ik het gevoel. Jongen, jongen. De natte koeien uit Geldrop. Pakken zijn weer gewassen voor dit jaar. Alhoewel, ze worden zo weer gewassen, denk ik. Eerst maar eens kijken hoe dat gaat naar beneden met veel rook. En dan kom je op dat water, dan komt dat geheime wapen. Het is de koe zelf die ze gewoon van de rug afzet. Wegwezen met die handel. Kijk maar, het gaat scheef. En dit is geen houden aan, hè. Geen houden. Gelijk weer gewassen die pakken. En die krimpen, joh. Ho, ho, ho. Te snel, hè. Gewoon te snel. De zeepsop werkte averechts, volgens mij. We gingen echt te snel. Ja, te snel. Ja, dan krijg je niet meer op het water gecontroleerd, hè. Dus helaas. Ja, toch grappig, hè? Te veel zeepsop is ook niet goed. Deze is leuk. Het is een huisje. 13 puntjes van de jury voor toen was geluk. Heel gewoon. Op je plaatsen. Klaar. Groep komt uit Eindhoven. Kijk, de koek zit er nog bij. Ik weet niet of er nog wat in zit. En dan, wat een prachtig geluid. Hoorde je hem kraken? Oh, het drijft wel. Ja hoor, het is een woonboot geworden. En dan dat driftige weghalen van die zijwandjes. Om toch maar te proberen bij die bel te komen. Kijk, dat vind ik origineel. Schaakspelletje. En volgens mij zitten die stukken helemaal vast. Dat vind ik toch wel leuk gedaan. En van die verrassingen. Ja, kijk eens even aan. 22 seconden. Nou, voor een rustig huisgezin is dat natuurlijk een hele aardige tijd, hè? Toen was geluk heel gewoon, dus eigenlijk een beetje uit de oude tijd. Tobbedansen van vandaag, want hier staat weer iets met van alles eraan. En de knapentrailers. Personeelsvereniging. Groep van Christian Jans uit Deurne. Ik heb zo'n gevoel dat dat alweer zo'n rapper kan worden. Ja, dat glijdt en dat glijdt. Oh, wat jammer zeg. Ja, echt. Dan denk je, het is hem. En dan is het hem juist niet. Daar grijp ik ook niks van. Kijk, zag het er goed uit. Oh, daar zit een soort pompmechanisme waarmee die weg wordt geschoten. Maar het ging niet gelijk. Nee, het ging niet gelijk. Wel leuk uitgedacht. Dit is een originele tweedekker. De klaphaakjes klaar. Een beetje de klaphaakjes als een soort vliegtuigje is dat gebeurd. Ziet er leuk uit Opdam. Oh, daar gaat de vleugel om. Hij doet het wel. Ah, oh, ja. Iets te vroeg misschien gesprongen, maar ik vind het wel ontzettend goed, hoor. 6.46 is een hele goede tijd. Gewoon een hele nette vlucht. Zelfs met één vleugel. Dit is geen vliegtuig. Carnaval Den Uyl. De groep is uit België, uit Essen. We hebben een beetje te land, ter zee en in de lucht weergegeven in deze constructie. Ze beginnen op het land en ze eindigen al vrij snel te water. Ja, ik denk dat ze hadden gedacht, we moeten een schip te water laden. Dat het is, ik heb geen idee. Maar van bellen hebben we nooit iets. Die komt er helemaal niks uit. Die laten zich gewoon vallen. Leuk trouwens dat die Fred Flintstone zo lang blijft doorleven, hè? Ja, want er gaat weer zo'n Flintstone-mobiel. Hij doet het! Heel goed! Kijk eens, 5.15. Mooi gedaan, jongens. Weer een rappe tijd. Niet de snelste nu, maar weer een rappe tijd. Ik vind dat knap. Een jaar later weer. Ja, want je denkt, nou ja, zo'n constructie. Een beetje grappig, een beetje leuk, een beetje dit. Maar kijk eens, het scheert weer over het water. Maar het kan toppendansen mooi zijn, hè, op zo'n moment. Ja, het gaat om honderdste van seconde. Maar ik vind het een mooie prestatie hier van de prutsers. Ja, maak maar een foto. Daar stond natuurlijk iemand in beeld. Dit is ook een listige, hoor. Het is extra zeep die wordt gepompt door de groep die ze noemt Nemo. De groep van Dries Kooistra uit Warten. Het is een student. En als het goed is, komt Harmen ook nog mee of gaat hij alleen zitten? Dat is maar de vraag. Nee, Harmen gaat ook mee. Zo te zien zijn dit 2 zitplaatsen. Nou ja, zitplaatsen, achterop zit lekker, maar daarvoor op, dat is toch niks, joh. Dan zit je op een blokje hout. Het heeft iets van een houten vliegend tapijt. Het is vrij vlak. En wat doet het als het op het water komt? Want daar gaat het om. En met extra zeep, ja, heel goed. Kijk eens, 6.87. En wat blijft dat weer goed drijven? Ja. Het zit hem toch vaak eer in die snelheid. En gaat misschien niet zo rap. Maar aan alle kanten heeft dit gewerkt. Kijk eens, blijft keurig stabiel op dat water. Tikje uit de koers vooruit. Nou ja, dat zijn dan net die kleine verschilletjes. Waardoor je net niet de snelste tijd eruit haalt. Dit zijn de echte. Die denken amateurs, wegwezen hier. Ja, toch? Zou ik ook doen. Gelijk je kont laten zien en wegzwemmen. De vliegende heukers. Dat zijn de laatste die aan het vertrek komen hier in Culemborg. Vliegende heukers, klaar! Ja, die kunnen het ook, hoor.
Dat zijn Dennis en Gertie komen uit Vroomshoop. Ja, dat gaat goed. Dat gaat goed. Dat wil zeggen, ja, als je van een onderzeeër houdt, zeg ik, geweldige prestatie. Waarom ging dat nou niet? Hij zakte zo gelijk flats naar beneden, zeg. Waanzinnig. Leuk. Gaan we over nadenken. In Nederland is het altijd weer afwachten hoe het weer wordt tijdens de opname. We hebben het een keer gehad dat het zo verschrikkelijk regende dat de baan spek en spek glad werd. Maar ja, dat levert ook wel weer leuke plaatjes op. Eerste deelnemers hier in een drijfnat stadskanaal. En dat is niet makkelijk hoor, want die baan is zo glad als wat. Pimp op mijn pumpteam, zijn we er klaar voor? Ja, dat was het eerste schot van Jannes. Kijk, we gaan het gelijk zien. Het zijn van die kleine wieltjes, maar die baan die is zo glad, jongens. Oei, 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 houd dat stuur recht. Goed gedaan. En nou krijgen we dat venijnige bruggetje in het midden. Want ja, het is niet alleen een baan waar je overheen moet. Je moet over dat bruggetje heen. Ja, en dan heb je soms geen snelheid meer. Dat is jammer. Maar je bent in ieder geval heel eind gekomen en droog gebleven, hè. Bach PGI uit Mook. Gezwinde bliksem, zijn jullie er klaar voor? Oké, komt-ie. Ja, zo heet de kar. Zijn van ver gekomen. Ja, ja, klein stuurtje. Hou hem recht. Hou hem recht. Dat ziet er goed uit. Een soort formulewagen moet nu wel over die bamboebrug komen. Ja, en nou, wat gaan we mee remmen? Waar gaan we mee remmen? Gooi naar buiten die handel. Zag je? Hij kreeg geen tijd om zijn spullen naar buiten te gooien. Volgens mij wilde die emmers naar buiten gooien. Nou, kijk, achterin die zitten te kijken van, nou, eens even kijken, de brug, ja. En nou komt mijn moment. Of zijn het aszakken? Ik weet bij God niet wat eruit gaat. Nee. Nee, kijk, hier lukt het niet. Kijk, ik moet hebben. Ik heb het hier. Hij zat er bovenop. Ja, als je bovenop je rem gaat zitten, ja, dat is niks natuurlijk. Strappe gebouw, dus CEC, emmerkompas, zijn er klaar voor? Ja! Ah, ik wou net zeggen, Jans, kun je er wel goed doorheen kijken? Want dat is niet makkelijk. Kijk, en dat met dat natte weer. Kijk, hij ziet wel iets recht voor zich uit. Maar hou hem recht, zag je dat gaan? Zeg, oei, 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 komt dat wel over die brug heen? Nee! Kijk, het zit hem in dat uitzicht, hè? Kijk, Jonas kon dat in die walvis maar door zo'n bek heen kijken. Dat is toch beperkt, hoor. Kijk maar. Zie je, want je ziet niet wat die brug doet, hè, met je wielen. Kijk, en daar gaat hij, wat een prachtige schuiven. Oeh, dat wordt weer even timmeren, jongens. De pakken zijn nog steeds heel. Dat scheelt alweer. En ze zijn er klaar voor. Sinterklaas, zijn jullie er klaar voor? Zwarte Piet blijft staan, zo te zien. Dat is maar beter ook, het is nat. En daar gaan de hulp Sinterklaasen. Oh, de Titanic Espanol. Ja, oh jongens, zag je die? Houd toch recht dat ding, jongen. Dat gaat totaal niet. Zag je hem? Ze kijken soms rond. Hè? Ja, Stadskanaal, even lekker rondkijken. Je komt hier voor het eerst samen. Kijk, een beetje zwaaien. Ja, maar zo kan die man niet sturen, zeg. Hier, kijk, jongen. Ja, en daar gaat hij, hè. Echt, hè. Oh, dat is ook volle bak, maar op een andere manier. Cela uit Dronten. Carnatus Labrum Agricultura. Ik hoop dat dit keer wel heel blijft. Dus deelnemers, zijn jullie klaar? Oké, komt-ie! Nou, zijn studenten, ja. Je weet het nooit. Zij zijn beren sterk, maar inderdaad, ben ik met je eens, Jannes. Zou deze totale constructie het houden? Nu gaan we die brug over, die moeder. Ja, dat doet hij goed. En nou remmen, dan moeten die banden weg. En die banden die slepen door dat water. En dat is dan de rem. Ja, de neprem, zal ik maar zeggen. En dan eens even gaan meten hoe ver voor de waterkant je tot stilstand bent gekomen. Even kijken, eerst in die herhaling kijken, zie je hoe moeilijk dat is. Als je van het bruggetje afkomt, dan maak je een jump. En dan moet je hem op de baan houden. En proberen met hele andere middelen dan een normale rem te remmen. Even kijken, goed, 3,25 meter van de waterkant. Er wordt gemeten vanaf de kant tot aan de as van het voertuig. Mooi gedaan. Zwaan Klevaan komt uit Elden. Een zwaan hoort in het water. Deelnemers klaar? Ik vind dat een benauwd stuurtje daar, Jans. Vind je niet daar bij die zwaan? Kijk, en ze gaan remmen met emmertjes. Moet je kijken, wat een klein stuurtje. Oh, nu gaan die emmers naar buiten. Maar de, oh nee, hier. Wat is dat nou, joh? Dat moet het water in. Dat moet het water in, die emmers. Nee. De complete zwaan te water. Hier, er moeten emmers uit en die moeten in dat water komen. Maar die blijven op de baan liggen. Tja, doe het maar in een emmertje, zongen ze vroeger. Willem de Slager en Piet achterop de kraanmachinist. De Diddels uit Zevenhuizen. 12 jaar geleden, nu weer van de partij. Jongens, heel veel succes. Het weer zien met zo'n baan. Hij is alweer een beetje opgedroogd. Ja, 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 ja. Eerst maar eens die brug over. Eerst die brug over. Dat gaat al heel erg goed nu. Die glijkt die emmers weer naar buiten. Kijk eens even hem proberen te remmen met die leuke muis. Een grappig ding om te zien. En nou lukt het wel. Ja, dat is heel tof gedaan. Het is nog een behoorlijk eind van de waterkant af, maar het is al heel knap om daar overheen te komen en toch te remmen met die emmers. Dat proberen de meesten, maar die emmer moet wel goed te water komen. Kijk, 3,77 meter praten wij hierover. Dat is nog een behoorlijk afstand, maar goed gedaan. Hier is de bende van ellende, Johnny, Frank en Fabiano uit Den Bosch. Deelnemers klaar? Ik zou zeggen, vol gas. Ja, vol gas.
We beginnen met rolaandrijving. Oh, wat is dat een merkwaardig geheel, zeg. Wat toch over die... Maar hij doet het wel. Hij komt er wel overheen. Er breekt van alles. Maar het blijft wel... Ja, het blijft gaan, hè. Dat, ja, het stopt nooit. Dat stopt nooit. Dat is wel grappig. Ook een merkwaardige stuurinrichting. Niet alleen klein, maar volgens mij zat hij ook voorkomen vast. Maakt niet uit. Prachtig beeld. De uitstraling van een voertuig, maar ook de naam, is heel erg belangrijk. Daar wordt ook heel lang over nagedacht. Al zijn er wel eens bootjes waarvan ik denk, ik begrijp hem niet helemaal, zoals deze. Hij heeft namelijk niets met het voertuig te maken en niets met de deelnemers. De stofzuigers. Even kijken, de stofzuigers staan aan het verdek. Jongens, als jullie nou de bel halen, dan gaan jullie vrouwtje wel vergeven al die tijd die erin hebt gestopt. Succes! Ja, het kost wat huwelijkstijd, hè, om al deze dingen te bouwen. Let even op die stuurman, die kijkt langs die plank naar beneden. Zeg, niet te vroeg remmen, hè. Dat zijn de laffe remmers. Maar 9,35. Wat een mooi... Dat is exact dezelfde tijd als de mannen uit Weerselo. Hoe is het mogelijk? Komt toch nooit voor. 9,35. Kijk, keurig tot stilstand gekomen en die duik vanaf de plank. En een mooie tijd van 9,35. De stofzuigers. Samen aan de leiding met de groep uit Weerselo. En daar staat aan het vertrek, aan de race uit de Westvervoort. In Sauerland al een keer geoefend. Nu hangt er wel een bel en net zo snel, yes! Ik weet niet wat ze geoefend hebben, Jette. Of ze daar aan de race gingen, maar al met al, het spannende gevoel is er. Inderdaad, wat onrustig weggebruik. De wagen was ook een beetje aan de race, kun je zeggen. Dat waren die mannen van zinloos gebeld. Nou, dat heeft geen zin meer. Ja, dat lijkt me ook heel duidelijk. Hutspot met saté komt hier uit Zutphen. Twee culturen bij elkaar. Twee keer zo sterk. Op naar de bel. Ja, want de een houdt van saté, de ander van hutspot. En wat krijgen we nou? Een bovenklimmer onderweg klimmen naar de bel? Nee. Had een leuke tijd kunnen zijn, dat zie je. Hij staat stil, maar de constructie ging te water. En dat is niet de bedoeling, hè? Hij moet tot stilstand komen. Het was wel leuk bedacht. Ik vond dat een slimme zet. Zonder meer. Drie vrouwen, één man van de kinderboerderij uit Krimpen aan de IJssel. Beestachtig goed! Zich toch weer voorbereid met iets heel moois, met een soort stuur voorop wat geen dienst doet. Dat vind ik wel gevaarlijk. Want het moet wel rechtuit blijven gaan. Het gaat niet zo rap, maar hij doet het wel. Hij doet het wel. En nou dat moeilijke moment om die plank op te gaan en bellen, hè? Juist, 17,88. Goed gedaan. Deze keer niet naar een brandweerwagen, maar op weg naar de echte bel. Ik ben toch benieuwd of dat werkt, hè? Want in zo'n film dan denk je, ja, leuk gedaan, allemaal prachtig gedaan, met veel enthousiasme. Maar wat gaat er nou gebeuren? Ik dacht, die gaat te hard. Nee, dat gaat goed. Kijk, die ladder is leuk, maar het kost tijd, hè? Een trage ladder. Ja, ja. En nou naar die bel, dat valt tegen. Vooroverhellen. Ja. Jongen, dat hadden ze toch niet helemaal zo bedacht. Ja. Nou, volgende. Het was er daar. Hoge klei. Twee jongens en één meisje voor een hele korte vakantie op weg naar de bel. 10 seconden genieten samen in deze Wassenaarse mobiel. Oh, joh. Dat heet nog eens een snelle vakantie. Een kortje. Kort reisje. Maar het kijken door de trap, dat was wel leuk bedacht. Maar sturen, dat is een hele andere kunst. Besturen, dat kunnen ze wel in Wassenaar.